Morgens vroeg, de eerste dag in Dubai. Dat is de achterkant van de boot. En dat is Dubai. Amai, zie, is dat vreed. En hier achter ons lijdt een ander schip. Dat is ook een groot. Een vuilklink is dat van mij. We zitten beneden die mannetjes, zo klein dat is het. Dat zal ik dus nooit niet liggen, hè, jamais. Dubai in de mist. Het is nog maar 10 uur 's morgens. Neu Fitnesscenter und Kosmetik und Beauty und das ist alles, was auch sage ich. So, jetzt gehen wir raus in die Sache. Costa Victoria. Het schijnt waar dat de schaal staat, dat een achterkant is. Dat is het moeilijkste van de hele boot. Ik weet niet wat de voorkant en wat een achterkant is. Kijk, zit er net. Dat is voor 's morgens tijd. Wij verlaten Dubai. Vrienden eigenlijk een staatsgreep gepleegd en dus zijn vader van de troon gestoten. No telecommunication, no television, no newspaper, no radio in Oman. The Maart is the market. The Maart market to all part of Muscat was just only 10 kilometers, the black top in Oman. Now we have more than 3,000. Waar we ook straks naartoe gaan. Dus 10 kilometer wegen eigenlijk. So now we have all things in Oman, and electricity coverage in Oman 99%, and the telecommunication 90% to be modern country. Dus als people in Oman, we are 3.8 million. We are Omanese about Bangladesh and the Philippines. Pizza Hut is zeer veel 5 shoppinggedeelten eigenlijk, waar zeer veel junkfood. This side, woman this side.
Women this side, men this side. Mannen die kant, vrouwen deze kant. Buena, buena. Reisen. We moeten niet in Muscat binnen, wat een geluk. Dat is alleen neder in Oman, al de rest niet. Okay. Nog 2 minuutjes uitleggen en dan gaan we naar binnen. We are Muscat for free. Dus je weet, ze hebben de Ramadan, dat is gedurende 13 dagen vasten. Als het de Ramadan is, dan bedekken ze hier de vloer overal met tapijt. Dan mogen ze pas eten als de zon onder ze hangt. En dan kan iedereen naar hier komen om te eten. Dat is een moeite, zo, dat is amai. Dat is even de mannen, dat is wat anders van de juist, hè. De juist was voor de vrouwen. Prachtig. Dus even over het huwelijk hier en je kan die niet weigeren. And In het internet, waardoor mensen al veel... in Islam, you're not allowed to have a girlfriend. If you saw the beautiful girl, you can ask about marriage only, not about the girl, about the friend. Come on, only one wife in your life. In only your life, you have only one wife. Italiaanse, Franse auto's, dus je gaat nu het huwelijk aan de gang. Momenteel proberen ze toch zelf een vrouw of man te kiezen, maar dan moeten ze nog wel... Ja, nog even over de munteenheid hier. Ze betalen hier in rial is $2,60. Links het schip van de sultan. Dat zijn allebei schepen van de sultan. Die twee beige zo. Rechts het nieuwe en links het oude. Oh man. En dus vorig jaar is hij bijvoorbeeld naar Europa gekomen met dit schip. Dat is een boot van de sultan. It was before Sultan took power. It was that the black Tatasuk to all part of. You can see from all the way we went. There's a flower wings from Holland, Amsterdam. They are bringing flower to our sultan. Zo net aan de rechterkant was er nog een stukje van de oude straat waarover ik verteld had, die 10 kilometer lang was, die er nog was van de tijd van de vader van de sultan. En zoals jullie kunnen zien, overal langs de wegen staan er heel veel bloemen. Dat is omdat, en om de 2 weken worden er bloemen uit Nederland naar hier gebracht. We are going to visit the museum. Museum, the name of the museum. And that one also for small babies. This kind of houses still exist? No. This is a kitchen. Als ik in 60 zulke dingen mee, oh man, dan leven de mensen heel lekker als deze hier. En dat is zo in water. Dat is de keuken, hè? Dat is het museum. In Muscat, oh man.
paleis is 100 jaar oud, maar het is gerenoveerd. Je woont hier heel het jaar. De koning. Thank you, sir. Het zijn de taxis in Oman. Chauffeur. Een boot van de koning. Nu gaan we naar de soeks. 50 minuten. Zo ziet dat eruit. It's good quality, good, 100% pure. ये अच्छा नहीं है वाला, वो सही है. En hij nodigt ons met veel plezier uit om nog eens terug naar Oman te komen om hem iets te En de bezoeken. Oman. Het is nu 2 uur 's middags. We hebben alles gedaan in Oman. En vanavond om 7 uur vertrekt de boot. En welke is het? Het is de Costa Victoria. Ik kan hem er helemaal niet op krijgen. Ik zit op het 8e verdiep. Er komen er 80.527. Allee, verdomme. Mijn kamertje, de badkamer. Al mijn pottekjes en pannetjes. Mijn kast met mijn kleren. Een spiegel. En een schap. Een televisie. Schoon schilderij. Een bed. La capitale del Bahrein è Manama, anch'essa come le più importanti città del Golfo in continua evoluzione. Si alternano palazzi in cemento dalla moderna architettura alle vecchie abitazioni. Helemaal alleen. Manama Kijk, schatje. dispone di numerosi souk e sempre
kalme season, hè. We zijn aan het veren naar Foudjairah, United Arab Emirates. Het is kwijt niet warm. Het is 10 uur 's avonds. De show is juist gedaan. Zie je dit? En die leuning is er helemaal net. Dat is van dat water, hè. Het op naar boven vliegt. Het is helemaal niet koud. De Middellandse Zee is veel woester, amai. Nou zijn ik dus van Oman aan het veren naar Foudjairah. En dat is, ik heb het juist gezegd, United Arab Emirates. Slapen wel, het is nu nog een show van zotte dingen, maar daar ga ik niet meer in. Ik ga slapen, maar ik moet weer om 7 uur opstaan. Om 8 uur zijn we weg op trip. Het is al fantastisch geweest. Slapen wel. Het is nu dinsdag, we zijn in Foudjairah. In de United Arab Republics. In de bussen staan klaar, het is 7:15 om 8 uur. Zijn we weg. Zijn meneer Grutterkronen als bij ons, vind ik. Amai, zeg. Het is nog maar mystisch nog. Straks zal het al allemaal beter zijn, hè. Foudjairah. Zie ze pruipen dat het hier elke morgen wordt gemokt. Het zijn de bozes, hè. Die zeggen dat alles in orde is. Podium waar ze alles op doen, is de daas. Gesteld, dat hebt u misschien ook een beetje in Oman gezien. De Engelsen zijn er dus gebleven tot 1971. En hier is de regeerder, is de Sheikh. Elke federatie heeft natuurlijk een eigen regering. Maar dan hebben ze de gezamenlijke regering van de Verenigde Arabische Emiraten. En ze hebben allemaal hun eigen politie. Maar het leger is voor hun allemaal samen. En dat wordt betaald door... er wordt ook zelf... Dan heb je in Dubai en Abu Dhabi heb je ook heel veel privéscholen. En die privéscholen, dat kan een Engelse, een Franse, een Duitse school zijn. Kijk, wat een mooie moskee hier aan de linkerkant. Sharjah heeft ook hele mooie moskeeën. Het ziet er redelijk schoon uit. Het ziet er netjes uit. Omdat dit emiraat gewoon veel meer geld heeft om aan dat soort dingen uit te geven. Saddam Hussein en de geallieerden. Toen zijn er ook een heleboel boten hier gekomen. En u ziet het echt als een containerhaven. Hier aan de linkerkant heb je de zogenaamde soek. En een soek is eigenlijk een soort van zaag. En over het algemeen verkopen ze in die soek dan meestal één bepaald product. Kruidensoek verkopen ze kruiden. Nou, als je hier bijvoorbeeld naartoe zou gaan als... Nou, als jullie afvragen, honden en katten, hebben we die hier niet? Hier misschien niet zoveel, maar bijvoorbeeld in Dubai en Abu Dhabi hebben we honden en katten. Je zult ze heel weinig zien, want ze zijn waar we dadelijk zullen stoppen. Dat is de zogenaamde Bedia-mos. Auto's zijn hier goedkoper. Nou, als je nou hier woont, over de gevangenis, ja, en soms, ja, dan kom je er snel uit. Als ze nou echt zien dat je er echt niks hebt aan kunnen doen. Maar over het algemeen wordt het wel gecontroleerd. En die vrouwen, die kunnen hier studeren, die kunnen werken, die kunnen kinderen krijgen, die kunnen trouwen. Bij alle bedrijven moeten ze 10% het feit dat ze Emirati zijn. Zij hebben daar nooit problemen mee gehad. Magaan was, want er is geen land dat Magaan heet. En nou denken ze dat Magaan, dat er dus ook met Irak, er was handel met bijvoorbeeld... U moet u voorstellen, gisteren gehoord op de radio, maar dat is misschien nog niet officieel, dat ze een treinverbinding gaan maken tussen alle Emiraten. In Dubai krijg je nou een metro, die zal op 9 september zal de eerste metrolijn opengaan. Hier zijn ze bezig, die netten worden op het strand getrokken, dan gaan ze dat hier niet rijk. Je werkt als taxichauffeur en je hebt geen geld om een woning te bouwen, dan ga je naar de en dan zegt hij oké, we hebben 5 soorten woningen, er is er één, daar zijn er in die wijken, gaat u maar naar die woningen toe en kijkt u maar welke u wil hebben. Als ze dan een gratis woning krijgen, dan betalen ze ook niet voor elektriciteit en ook niet voor water.
Maar dit is alleen maar voor Emiratis, dus niet voor buitenlanders. En Emiratis hebben een heel groot geluk dat ze ook niet voor gezondheidszorg betalen. Ze betalen €20 per jaar voor een gezondheidskaart. Een kaart, een pasje. En dan komen ze naar elk ziekenhuis gaan. Daar kunnen ze medicijnen krijgen, operaties. Daar wordt niks voor hun betaald. Dat doet de regering. Hier aan de rechterkant zijn we weer in Foudjairah. En de nieuwe gebouwen die je hier ziet komen, dat is allemaal onderdeel van de zogenaamde Foudjairah vrijhandelszone. Nou, vrijhandelszone hebben wij heel veel in de Emiraten. Dat zijn bepaalde gedeelten van een stad waar jij bijvoorbeeld geen Emiratische partner of sponsor nodig hebt. Je bent daar 100% de eigenaar. Deze de foto's van alle sheiks, want ze hebben een aantal weken geleden hebben ze dus een hele grote bruiloft gehad hier. De vrouwen. Je hoeft al huis. Dat zijn sociale huizen. Hier kan dus een arme Emirati kan een huis krijgen en Van die woningen hadden vaak nog windtorens, zoals je in Dubai kunt zien, voor airconditioning. Maar in de winter werden deze vaak dichtgemaakt met matten, zoals hier. Want ja, voor u zal het hier in de winter niet koud zijn, maar voor ons is het wel koud. Als je altijd 40, 45 graden bent. En fantastisch. Toen hij aan het bewind kwam. Dag Donkey. Hallo Donkey. Hier een van de boten, en die werd vaak gebruikt bijvoorbeeld op de ik weet deze net, maar tegenwoordig worden ze van staal. Maar daar wordt ook mee gevist of zeg maar kreeften. Zo, die komen uit de golf van Oman. Oeh, ik heb het laatst gedaan. Dus het water omhoog haalde en we kunnen dadelijk nog de zeeboe kunnen we zien. Dat is een soort van koe die dat nog steeds omhoog haalt. Maar dan staat er meer. No, ma loro i soldi che hanno, le danno qua. Dat is die mevrouw van Nedergem en die meneer uit Wilrijk. Ja, dat is zo. Terecht. En dan gaat het dus over het waterkanaal. Gaat het ook de hele tuin. Hé, dag schat. Hé. En dit noemen ze een zeeboe. De koe die water naar boven haalt. Dan gaat het water hier naar de waterkanalen, naar het kanaal. En collage in de Arabische taal betekent vergeven. En iedereen krijgt van hem een kop koffie, zo'n kleintje weer, met een dadel. En je gaat zo zitten dat de sheikh nooit je voeten ziet. Je voeten wel, maar niet de zolen van je voeten. Dus je moet eigenlijk in de majlis altijd je schoenen uittrekken. Dan ga je zo zitten, bijvoorbeeld zo mag je zitten, maar je mag nooit zo gaan zitten. Dat is heel onbeleefd. Wat ze daarbij eten heel vaak is of honing of in wien yani, je ziet. Als jullie nog zo'n bakje willen hebben, zegt ze het 5 dirham of $1,5. Werd het verhit en dan werd het van een fort over iemand heen gegoten. Weet je wel, zoals wij Dan moet ik nog vragen wat dat is. Ja. Hier heb je een oud Hilton hotel. Dat is een heel leuk Hilton. Het is heel klein. Ik geloof het heet Kalba. En Kalba is weer van Sharjah. En in
Alleen kamelen kunnen in de woestijn lopen en 450. Van wie is het familie, de kameel? Ja, we hebben goed antwoord. Het zijn familie van de lama's. Een kama kan geen kleintjes krijgen, net zoals het muildier. Hè? Dus ezel en paard, dan heb je een muildier. Een muildier kan geen kleintjes. Dus vanaf die tijd konden we niet meer naar de kamelenraces. Daar hebben ze iets aan gedaan. Ten eerste jockey. Dat is op een kameel een soort van doosje, ongeveer zo groot. En iets is gezien, of trainingen gezien, dat ik inderdaad zo'n poppetje of zo'n soort van doos de laatste naam van God kent. En daarom ziet het er zo arrogant uit. Kamelen hebben een fantastisch geheugen, net zoals de olifants. En als een kameel, als die iets slechts overkomt, dan zal hij, als het mogelijk is, wraak nemen. Kom maar toch een noodstep doen hier in Abu Dhabi van een hele dag. Zie eens wat bussen dat er kweerstel. Dat zijn allemaal tot thuis. Moet maar spoeien. En de grote dingen daar. Ik zal maar op de voet gaan, dat is hier een joggingpad. Dat is op de 11, dat is, je kunt helemaal rondlopen. De boot, voor te joggen. Which are very so inside the investment authority building, their main job is to invest. On the right-hand side of the bus, in a moment, you will see one of the very few. Dhabi is actually salt flats, and just the ladies here. So I don't know why that is. Anyway, one of the few advantages here to being a lady. Up the federal Abu Dhabi, constitution. So the Pakistani artist worked for more than 30 years. This one is just for visiting heads of state. And you can see here on this roundabout, oh my goodness, now for the Middle East coast. So Abu Dhabi is not only the largest of, apparently that's what they say. Across the road here you can see many million barrels of oil each day. Okay, it was 2.8, but because of but of course there is no, although they are talking about it, was injured in a very serious car accident, and so his family went to the Diwan of the Crown Prince to ask whether we could, the Crown Prince. This is very close to where the current president lives, and when he goes out on official duties, they line the roads with the flag of the United Arab Emirates, as you can see, of the ruling family today, look very different. Now, unfortunately, they're all walled, so we'll have to have a peep in to see what we can see. Please no photographs, and very inexperienced drivers. Many of them will, of course, be praying out, building the car parks. They're still building the garden areas, and here we're just passing the helicopter pad, which is used now and again by the Sheikh when he parachutes in for a quick pray. So beautiful gardens they're laying out here at the front, and you can see that from these three domes, these three main domes, that much of the design is based alongside wanted. So it gives a good photo opportunity, doesn't it? Let's make, oh look at these dear children. So this is lovely. Let's just stop everybody here. Entrance, the main entrance of this beautiful mosque. As you can see, dat is allemaal marmer. Inside the mosque, the most decoration will only be trees, flowers, and plant life. Can I just point to, I'm sure you will know, having been to Muscat and Foudjairah, that a Muslim generally prays 5 times a day. Sunrise, after midday, again about 4 in the afternoon at the moment, then at sunset, and then in the evening time. However, you will see there are 6 times up there, and that's because there is a pre-dawn, very early morning prayer time, which you can go to if you think you might have a business meeting and miss the midday one, for instance. So the call to prayer is the same each time, except for
translation of this is prayer is better than sleep. Well, I'm not sure that whatever time it is, 502. 502. I'm not sure whether you'd agree with that, would you? The Prophet Muhammad first heard the, what was written down in the Quran. Okay, let's take it. Okay, if we could all gather together as a small group, and then I know I've got you all. Please do gather round so that you can all see at any of the other prayer times during the week. Now, when the Muslims come in, they don't. It's not like a church. You know, sometimes in a church people have their own pews, don't they? Their own seats. And I know my gran used to have her own pew, and nobody else sat in it except our family. You know. Well, it's not like that. The first people that come in, they get sent over to the corner there, and they fill up. موجود برا نفس المكان. Met 15 zijn we. In een klein busje. No postal addresses, but you can have a newspaper delivered every day. We have a Gulf News, along as intended for somebody in the building next to you, the next build that one over. But yes, it's just adding, so that's what's causing increased traffic problems around the city. Although we are not quite as bad as Dubai yet. On the other, home and a car and various other bits and pieces, all park of that, which is about £4, I think, at the moment. About income tax and no car tax. Car insurance is, you will not be surprised to learn, quite expensive over here because of all these traffic accidents. And if you wander around parts of, and people park just everywhere, it's incredible. And of course people spot a number plate, so keep your eyes skinned at the Emirates Palace later on this morning. If you spot a number plate with maybe 3, 2 or even 1 number, you will educational. Most of the girls in Al Ain, in the east of the country, there is one where 30% are young men in Europe to do their higher education. So very, very few Emiratis work in the private sector. Most 1960s, 1966, when the late Sheikh Zayed took over as ruler, companies in got Western companies in to build buildings on top of the land and then lease the buildings, for the use of shopkeepers or businesses that came here. So they raised the limit to 13, and then of course the sky was the limit. So around the city, if you look carefully, especially if you look carefully between these very beautiful high Abu Dhabi can afford to buy them. So gradually the older buildings are going, and the people, you will have lots of opportunities to take from the woven plaited leaves, dried leaves homes, and we shall see that a bit later on. Green stems with like a little kind of pulley. What was traditionally a goatskin bag which pulled the water up from this artesian well into this pool here. Some bananas over here. So this is
Callum, come and see. And then the water goes down the children. And then the water. And they use the goats for their milk. Quack, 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 quack. Here is a bargeel, a wind tower. This idea actually came from the Iranians, Persians as they were, back in the early part of the 1900s. De wortels tot 60 meter in de grond. Is it hot in there? Yeah, yeah. Try this. Yes. I know, we had this in the museum. Oh, brilliant. Since the Prophet Muhammad good or Dat is van Abu Dhabi. Hallo, Muscat. Abu Dhabi. Subiet gaan we lekker eten. It's dangerous. Hello. Will we get a shot of the flagpole if we're turning left to go back over there? At some point as we whiz down, if not at the Emirates sort of opportunities, but lots of people comment on the very particular colour of it, this beautiful turquoise colour, and it's very easy to, even if you're a non-swimmer, because of the high temperatures. And secondly, more importantly, in the Arabian Gulf itself, around the edge, there are more than some of the richest natural pearl beds in the world. Daar gaan ik eten in dat hotel daar. Off this coast. That's because of the very shallow, warm waters mostly. Natural pearl diving on our right-hand side now. Owned by the government, managed by the German company. It took an unbelievable just 3 years to build. Here is gardens, golf courses, of course,
It's 1.3. Clement was here yesterday and he would have come through that roundabout. They would have opened those yellow 92 very luxurious suites, ranging in price from about €3,500 to about €8,500 per night without breakfast. And I think that works out about $5,000 or about. Dit is de hoofddingen. Hoofdhal. The very important people in the airport. Dat was voordat ze de brug hadden. Dan moesten ze de kamelen oversteken als het laagwater was. Dat is 50 jaar geleden. Als ik bij Mathieu werkte. Out on this site here, this breakwater. Here's the marina mold that we shall visit after lunch for an hour, and we're currently here at the Emirates Palace Hotel. Here's Lulu Island, you can see with its orange sand and built in the same shape as Abu Dhabi Island to protect the front from the storms. Lots of other development going on some of the 200 There'll be a natural wetlands area because, as you can see from those pictures up there, it's a very beautiful place at the moment. Now, this exhibition is just concerning this small corner here, which is known as the Cultural District. Later on, our last stop will be to the cultural centre of Abu Dhabi as it is at the moment. This is the future. If you come back in 5 or 6 years' time, you will for sure stay on Saadiyat Island and you will be able to visit some wonderful cultural places. And that's what this, the models within this small exhibition is about. So this is what I'd like to tell. I'm sure many of you probably have read about some of this in the press back. This is of course the work of Foudjairah. Most of the designers of these Dat is een windtower. Basically, the inside of this museum, if you look at the pictures on the wall there, Jean Nouvel, the architect of this building, he got the idea from standing underneath a date palm and seeing the sunlight. You can see here this growth of Dat wordt een brug. also it's there on the corner. He came here 2 years ago. So you can come back here if you want to have a closer look. Where the restaurant is I have it already. Het is allemaal in goud. Dus dit zei dat we moesten filmen in de wc ook. Ja. Dan zit ik in de Emirates Palace, een heel chic hotel. En dan gaan we kijken. Dit zijn maskers van de groep, Chineesjes. I think we're all here now.
We hebben heel lekker gegeten hier in het hotel. Dat is hier in het andere. Komen alle ministers van andere landen ook eten. Another low slung jog just going in there. Marina Mall, and they were going to kick off their shoes and an oil company. And next to it, this building they're put. Anyway, it's obviously destined to give way to something far more glitzy, far more to tourism. For instance, here is sources, mostly solar photovoltaic sort of panels, and people will have to park their cars in multi-storey car parks around the outside of the city, and so you'll have to be transported using these sort of personal transit pod things, or walk or go by bike, I suppose. Nou, weer al meegepakt. Mooi, mooi, mooi. Stadsbiostal. Die vloergebruikers zit. Oh my. Allemaal Abu Dhabi. Kom hier wonen. That was the original reason to them having black, that it was cheapest. The other reason were often fights and wars over, various tribal, we don't know who they are. Well, that's probably the case, but anyway, traditionally it was to set them apart and send them in a different direction. So some ladies, we may see some at the Cultural Foundation, wear this burqa, and I'll talk about that a bit later on, I think. So one of my favourite buildings, this one here, I always think it looks like an open book. This is one of the subsidiary companies of the oil, the umbrella oil company here in the city. Many of the old taxis that you see around are not since 1982, and mostly these taxis are owned by widowed or divorced ladies because light on top, and these are gradually phasing out these dear old taxis, which in some cases are definitely falling apart past their sell-by date.
So this beautiful blue glass building here with the white ball on, which is partly apartments and partly a building that's under construction, is the site of the British Embassy here. Used to central atrium. Has anybody heard of Alain Robert, this Spider-Man? He climbed. Oh, sorry. He climbed between. He climbed World up. Trade Center. Oh, did he? Right. They Okay. have a movie. Oh, right. Is that right? Beginning or then at the end of the thing? Well, it's simply just the different colours were just a different year's registration. And then the candy. If you came to a capital city, you would expect opera houses, art galleries. Building. It's a salat. It means telecommunications in Arabic, and they are the largest of the two providers of mobile phones in this country. More than 10 million contracts apparently in a country with only 4.5 million people. So clearly some people have more than one. Well, you know, one's all I can cope with. Inside the sphere at the top is highly technical equipment, and these buildings are 27 stories high. Sandhurst, and here's with these old doors on the front, and that's because when Granny dies, they quite often get passed down. So you know they actually. So those people are here in very different years. Zo was echt Abu Dhabi er wat 50 jaar geleden als ik er zaken mee deed. En daar woonden de Britse dingen. Die met dat rood dingetje. En dat was een fort. In een fort. Daar kan ik ook iets van vertellen. Dat waren de deuren van vroeger, maar dat uit was heel duur. It's all supposed to be very equal. Father of the gazelle, and the reason it has that name is because, of course, going back to that little story about the gazelle finding the water. The gazelle found the water where you can see the 1960s. Selling mostly dried foodstuffs and lengths of material. There were no sewn garments sold in Abu Dhabi at the time. Well, the site of that souk, Foudjairah, if anybody's been to Dubai and been to Madinat Jumeirah, it's going to be... They're used to it, you see, over here. Where that silver car is, and we turn down over there. Yeah. It is confusing. It is confusing. Is that 85% of the population are expatriate, we're on visas, and if we misbehave, then we're just straight out, exactly. And the other second reason is actually to do with the lack of alcohol. We don't buy much alcohol, but anyway, those are the two main reasons. And I always think, just passing the Sheraton Hotel there, the orange one, built in the colour of the sand of Abu Dhabi, very, very important tool, if you like, for the Bedouins in acquiring. Some Bedouin used to capture the falcon, which passed across a bird called the. From what I see, it's amazing, amazing. Very smooth. Very smooth. Well, shall I tell you something? I actually do work for one of the. Actually, I think it's. Ja, ik denk dat toch bij Coyote is toch boven? Ja, daar moet bij Coyote zijn. Moeten wij allemaal in die boetjes? Is nou allemaal, ze stond stil omdat een boot stil ligt, dan mag je niet gespeld worden. Het is nog maar vroeg, we zijn nog aan het veren. Er is niemand niet meer aan het spelen. Maar serieus casinos, hè. Hier zijn ik maar naar genoeg, zeg. Ik kon in Bahrein een noodstap doen. Het is 8:15, hè. 's morgens.
Hier mogen ze smoren, hè. Dat is de enigste plots, denk ik, toch bekend. Dit is een andere kant, dat zijn de dingen, de gewone... Deze wat samen met VTM. Dat is een keer een uur te vroeg, want het is naar Bahrein. En in Bahrein moet de klok een uur achteruit zitten. Maar dan vanavond, hè, dan moeten we ons klok weer een uur vooruit zetten, want dan veren we weer naar de Arab Emirates, hè. Dat is verzot van te worden, hè. Dus we hebben een film op te filmen, hè, want het kan een uur, alles is nog goed. Ik kan de beter strekken doen. Ja, het is vaak beter strek, maar ja, dan is allemaal bezig, hè. En anders moet ik het allemaal even. Morgens vroeg krijgen we niet meer ruiken van de bus voor de excursie. En dan zijn een keer boven. Toch niet geweest. Maar hier gebeuren losse zaken. Dat zijn van die oksjes. Dit is mannetjes. Hey. Er waren dingen zeker ik niet weet. En heeft hier boven nog zo'n hoekje. En daar nog zo'n hoekje. Oh, my, oh, my, oh, my. Oh, dat is allemaal van op de show te zingen. Nee. Dat is prachtig, hè. Als een keer verdeep hier. Dit is, ja. Oh, nou komen we gewoon in de oven, ze. En Bahrein. We zijn in Bahrein. We rijden nu eigenlijk als het ware op de promenade. Dus aan de rechterhand is allemaal water. Er zit hier ook een marina club, dus je kan hier boten huren, je kan snorkelen. Vooral wateren. Het vliegveld. Bahrein is heel klein, hè? Het is niet snel, ja. Heel een beetje broer. Filmen moet ten einde zijn nu. Zo'n keer dat komt hier nog Ja, dat zie je allemaal voor zaken. We stoppen bij het World Trade Center. Je ziet het al hier voor u, als u voor in de bus kijkt. Aan de linkerhand is het World Trade Center. En aan de rechterhand is de Financial Harbor. Grote windturbines. Kon je helemaal stoppen, hè? Het gebouw Dat is bekend. 20% elektriciteit bespaart door die windturbines. Dus
stop het daar vlak voor, zodat u daar een foto van kunt maken.